De zusters van Kvitov-Vettler. Er ligt al heel lang een goedlopende boerderij genaamd Kvitov-Vettler in Borgarfjörður. Ooit woonde er een echtpaar dat daar een goed leven leidde. De man was rustig, zorgzaam en geliefd. De vrouw werkte hard en was trots op hun succes, maar stond ook bekend als bazig. Het stel had 3 dochters, Helka, Gudrun en Kristin, die een jaar na elkaar geboren waren. De zussen hadden een hechte band, maar probeerden elkaar ook vaak te overtreffen. In de tijd dat dit verhaal zich afspeelt, waren de zussen op huwbare leeftijd en waren uitermate populair. Het kon natuurlijk geen kwaad dat hun ouders wel gesteld waren en dat de dochters een aardige erfenis stond te wachten. Veel hoopvolle vrijers vroegen om hun hand, maar ze werden stuk voor stuk afgewezen. De zussen waren bang dat de eerste die een aanzoek zou accepteren een minder goede echtgenoot zou krijgen dan de zussen die wat langer zouden wachten. Zo gingen er enkele jaren voorbij en hun ouders werden steeds onrustiger over het gedrag van hun dochters. Plotseling geschiedde het dat de boer van Kvitov-Vettler voortijdig overleed. Enige tijd na de begrafenis riep de moeder haar dochters bij zich en zei: Ik heb besloten om de erfenis in 3 te verdelen. Er zit 1 voorwaarde aan vast. En dat is dat jullie een echtgenoot vinden en volgend jaar op eerste paasdag allemaal tegelijk trouwen. Ik besef dat jullie allemaal Kvitov-Vettler willen hebben, maar het is niet eerlijk dat degene die de beste man vindt ook het beste land krijgt. Dus degene die uiteindelijk de slechtste echtgenoot kiest, krijgt Kvitov-Vettler. De anderen krijgen Hekstader en Kremerstader, wat ook goede stukken land zijn in de omgeving. En op die manier zijn jullie nog steeds bij elkaar in de buurt. Ik zal beslissen hoe het jullie vergaat bij de keuze van echtgenoot en ik ga samenwonen met degene die hier op Kvitov-Vettler blijft. De moeder keek naar haar dochters en die keken elkaar verbijsterd aan. Toen voegde ze eraan toe: Ik wil niet dat conflict en concurrentie ertoe leiden dat na mijn dood 3 oude vrijsters op Kvitov-Vettler wonen. Een goed huwelijk is belangrijker dan waar je woont. De dochters schuifelden aarzelend met hun voeten en dus herhaalde hun moeder: Zijn jullie het ermee eens dat een goede echtgenoot belangrijker is dan het land waarop je woont? Ze keken elkaar aan en stemden in, zei het met tegenzin. Kort daarna gingen de zussen op zoek naar een echtgenoot. Omdat al veel vrijers uit de westelijke regio hen ten huwelijk hadden gevraagd, werd afgesproken dat Gudrun in de noordelijke regio zou zoeken, Helka in de oostelijke regio en Kristin in de zuidelijke regio. Ze zeiden allemaal dat ze van plan waren om een aardige, intelligente man te vinden, maar ondertussen hadden ze andere plannen in gedachten. Ik wil Kvitov-Vettler hebben. Dachten ze bij zichzelf: Dan moet ik daarvoor genoegen nemen met een domme echtgenoot. Pasen kwam met rassenschreden dichterbij en de zussen hadden allemaal een toekomstige echtgenoot uitgezocht. Ze wilden hun aanstaande man echter niet aan hun moeder of elkaar laten voorstellen. Kwamen de dag voor Pasen aan bij Kvitov-Vettler en verbleven in de bruidskamers die voor hen gereed maakten. De oudste zus, Helka, had een man gekozen die in zijn streek bekend stond om zijn grote zangpassie. Het enige probleem was dat hij een vreselijk slechte zangstem had en ook nog eens amuzikaal was. Helka zei tegen haar toekomstige echtgenoot: Als je de kerk binnenkomt en we naar het altaar lopen, moet je zo hard mogelijk zingen en pas stoppen als ik dat zeg. Hij ging daarmee akkoord. Ondertussen zag Gudruns bruidegom dat ze iets met haar handen aan het doen was, alsof ze aan het weven was. Hij vroeg nieuwsgierig: Wat ben je aan het doen, liefje? Ik spin rechtfijne stof, zei ze. die je op de eerste paasdag moet dragen. Het is zo fijn en dun dat je het niet kunt voelen of zien. Jij moet het dragen als we in de kerk gaan trouwen. De man keek naar het materiaal dat zijn vrouw aan het spinnen was, maar hij zag niets.
Gudrun overtuigde hem ervan dat niemand, nog voorheen, nog in de toekomst, ooit zo'n mooi en fijn gebreid pak gehad zou hebben. Daarna was de bruidegom erg in zijn sas met zijn trouwkleding. De derde zus, Christine, besprak de kwestie met haar bruidegom. Als je morgen wakker wordt, moet je spelen dat je dood bent. Je zult me kunnen horen en zien, maar je moet doodstil blijven liggen en alles doen wat ik zeg. Ik heb een kist voor je laten maken waarin je moet liggen en die naar de kerk wordt gebracht. Je moet me vertrouwen, want wat ik vertel is waar. Hij had aanvankelijk bezwaar tegen haar idee, maar ze was zo volhardend dat hij akkoord ging met het plan. Op voorwaarde dat er een gaatje in de kist werd geboord, waardoor hij naar buiten kon kijken. De oude kerk in Kvaneri zat vol. Mensen kwamen uit de hele streek om de paasmis bij te wonen. Het nieuws over het aanstaande huwelijk van de zussen van Kvitov-Vetlir was velen ter oren gekomen. Iedereen was nieuwsgierig naar de echtgenoten die ze hadden uitgekozen, nadat ze zoveel geschikte jonge mannen uit de westelijke regio hadden afgewezen. De kerkgangers waren verbaasd toen ze een doodskist naast het altaar zagen staan. Er werd gefluisterd dat een van de toekomstige bruidegommen erin lag. Net toen de mensen zich afvroegen of ze de zus moesten feliciteren of condoleren, kwam er een andere aanstaande echtgenoot de kerk binnengelopen. Die zong en brulde alsof hij niet goed wijs was. Iedereen was verbijsterd. Hij werd gevolgd door de derde bruidegom, gekleed in een mooie, ragfijne stof die zeer enthousiast was over zijn trouwpak. De kerkgangers konden er geen touw aan vastknopen. Sommigen waren verontwaardigd, maar de meesten konden zich niet inhouden en barstten in lachen uit om al deze dwaasheid. De dominee liep naar het altaar en probeerde de gemeente tot stilte te manen. Toen hij zag dat het lijk in de kist door het gat gluurde en het lijk sprak zodat iedereen in de kerk kon horen. Als ik niet dood was, zou ik nu lachen. De moeder was vol verwachting naar de kerk gekomen om haar toekomstige schoonzonen te ontmoeten. Ze besefte nu hoe ernstig de situatie was en hoe ze zich had vergist door het beste land uit te loven aan de zus met de slechtste echtgenoot. Ze keek haar dochters verdrietig aan en zei: Jullie hebben slechte echtgenoten gekozen. Toen keek ze naar de 3 mannen die terneergeslagen aan de andere kant van de kerk stonden, weer naar haar dochters en voegde eraan toe: Haastige spoed is zelden goed. Ik weet niet wie zich dwazer heeft gedragen. Jullie als zussen of jullie aanstaande echtgenoten. Terwijl ze dit zei, hapte ze naar adem en greep zich vast aan de armleuning van een kerkbank. Haar benen begaven het en ze zakte in elkaar. Uiteindelijk lag ze opgerold op de kerkbank. Alle ogen waren op haar gericht en er heerste een ongemakkelijke stilte in de kerk. Haar lichaam trilde en ze slaakte een onderdrukte kreet. De kerkgangers keken naar de 3 dochters die elkaar aankeken en vervolgens hun toekomstige echtgenoten. Niemand durfde te bewegen of een geluid te maken. Het trillen van de matrone van Kvitov-Vetlir nam toe, totdat ze weer overeind kwam en het duidelijk werd dat ze tranen in haar ogen had van het lachen. De mensen in de kerk begonnen langzaam mee te lachen, behalve de 3 dochters, die vol schaamte hun hoofd bogen. De moeder staarde hen door haar tranen heen aan en snakte naar adem. Omdat ze niet kon stoppen met lachen. Na een tijdje greep ze naar haar borst, ze liep rood aan en ze raakte verkrampt. De 3 imbecielen sloegen ze op hun dijen en lachten het hardst toen hun toekomstige schoonmoeder dood neerviel op de kerkvloer. Tja, de grens tussen leven en dood is soms erg dun.